Welkom bij deze technische handleiding over de Lenovo ThinkPad. Wij zijn Kelatos Informática, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Veel gebruikers hebben aangegeven dat hun Lenovo ThinkPad vreemde geluiden maakt. Dit kan te wijten zijn aan verschillende redenen, zoals een verstopte ventilator of een defecte harde schijf. Als deze problemen niet op tijd worden opgelost, kan dit leiden tot ernstigere schade en zelfs gegevensverlies. Laten we snel aan de slag gaan. Voor deze reparatie heb je een kruisschroevendraaier, een platte schroevendraaier, een blaasbalg en eventueel een nieuwe ventilator of harde schijf nodig, afhankelijk van het probleem. Begin met het uitschakelen van je Lenovo ThinkPad en koppel alle kabels los. Zorg ervoor dat je op een antistatische ondergrond werkt. Open de achterkant van de laptop door de schroeven los te draaien met de kruisschroevendraaier. Wees voorzichtig en gebruik de platte schroevendraaier om de behuizing voorzichtig te openen. Zodra je toegang hebt, inspecteer je de ventilator. Als je merkt dat deze vol stof zit, gebruik dan de blaasbalg om het vuil weg te blazen. Controleer ook de harde schijf op eventuele schade. Als je een defecte ventilator hebt, moet je deze voorzichtig loskoppelen door de clips te verwijderen en de aangesloten kabel te ontkoppelen. Installeer de nieuwe ventilator door deze op dezelfde manier aan te sluiten. Zorg ervoor dat je de schroeven goed vastdraait, maar niet te strak om schade te voorkomen. Als je harde schijf ook defect blijkt te zijn, verwijder deze dan op dezelfde manier en vervang deze door een nieuwe. Zorg ervoor dat je de juiste schroeven en kracht gebruikt bij het installeren van de nieuwe componenten. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Sluit nu de achterkant van je laptop weer af en draai de schroeven vast. Zorg ervoor dat alles goed op zijn plaats zit. Voordat je je apparaat weer inschakelt, controleer je of er geen losse onderdelen zijn achtergebleven. Om te voorkomen dat je in de toekomst weer met dit probleem te maken krijgt, is het belangrijk om regelmatig je laptop schoon te maken en ervoor te zorgen dat er voldoende ventilatie is. Houd de ventilatieopeningen vrij van stof en zorg ervoor dat je laptop op een vlakke ondergrond staat. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.